Einde wedstrijd. Zoals ik al aangaf, we gaan van nummers 7 tot nummer 4 gaan we ombeurten van de paal houden en die gaan we huldigen. Als 7 is geëindigd Sietske Dijkstra. Sietske heeft een tijd neergezet van 20 uren en 30 minuten. Ze heeft 1 pauze overgevaren. Gefeliciteerd. Dat komt er maar in. Het bakje krijg je ook nog in. Dan gaan we verder. Op de 6e plaats is geëindigd Trace Dijkstra. En het is een supertijd. Remco, jongen. Hartelijk niet over weer. Hele veel succes, maar we dwingen hier. En we zullen niet pakken. Op de 4e plaats is geëindigd Mark Pol. Goed, en dan hebben we nog 3 deelnemers. Op de 3e plaats geëindigd Harold de Kroon. En Harold heeft 37 uren en 10 minuten paal gezeten. Op de 2e plek geëindigd Bianca Huygen. Hey! Bianca heeft een tijd neergezet van 52 uren en 10 minuten. En dan, we wilden het gisteravond niet wereldkundig maken, maar de kampioen die zit op paal 10. En dat is Remco Gosse Kloppenburg. Gefeliciteerd, de kampioen van Groenenberg 2011. En hier de nummers 1, 2 en 3 van Fries kampioenschap bij ons zetten. Waar doen we wel? Te beginnen moet ik even een excuses aanbieden dat ik dit dus in het buitenland zal doen. Hier deze dagen bleken niet genoeg om Fries te leren, hoewel ik heel veel heb opgestoken. Ja, dit avontuur is eigenlijk ruim een jaar geleden begonnen op ditzelfde terrein. We waren hier met een groep vrienden op het tentfeest van Barnes op de zaterdagavond. Toen zag ik dit en ja, we zagen dat met z'n allen en op een gegeven moment zaten we in de kroeg om nog een naborrel te drinken. Toen hadden we met de barman op Barnes was dat, hier vlakbij. En toen zei ik met een borrel op, ja, daar ga ik ook aan meedoen. Dat moet te doen zijn, ik ben benieuwd. Van die beslissing heb ik eigenlijk een jaar lang redelijk spijt gehad. Ik ging hier naartoe met lood in mijn schoenen. Geen idee wat me te wachten stond op dit terrein. Maar vanaf minuut 1 vond ik het een fantastische ervaring. Ik vond het een schitterend evenement en ik ben zeer verbaasd over het enorme enthousiasme waarmee iedereen hier zo'n feest meeleeft en het hele festival tot één groot succes maakt. Alle vrijwilligers, begrijp dat alles om vrijwilligers draait hier, alle toeschouwers, alle evenementen zijn allemaal fantastisch. Familiegevoel dat Sietske beschreven heb ik ook enorm ervaren. Dus ik wil eigenlijk iedereen enorm bedanken voor de aanwezigheid en het support dat ik hier gekregen heb. Onwijs veel aanspraak gehad, maar alleen maar heel veel gelachen met mensen. Dit is voor mij een schitterende ervaring geweest. In het bijzonder uiteraard even de Paalzitbond bedanken voor een fantastische begeleiding. Ik vond het een schitterend professioneel georganiseerd evenement. En ja, rest mij alleen nog maar te zeggen dat ik straks met mijn vrienden terug zou gaan naar Amsterdam. En we stappen zo in de auto. Ik heb hier sinds donderdag gezeten. En ik weet zeker dat als ik in Amsterdam kom, ik deze dagen in Warns ontzettend ga missen. En dat komt allemaal door jullie. Dus ontzettend bedankt voor deze dagen.